Ik ga nu naar de vleugel toe, naar Floris Kapijnen. En Floris Kapijnen is winnaar, al een tijtje, hè? Van het Prinses Christina November. Jazz Concours. In november was het, ja. Oké, niet zo heel lang geleden. Niet zo heel lang geleden, nee. Welkom. Floris, zou jij je medemuzici eerst eens even willen introduceren? Ja, nou, dit zijn de gekste muzici die je kan vinden in Amsterdam op dit moment. En dat is op drums Pit Daam en op bas Paul Bellardi. Ze komen allebei uit Luxemburg. Pit en Paul? Ja, Pit en Paul. Wat mooi. En waar heb je ze gevonden? Op het conservatorium in Amsterdam. Ik kwam daar in de zomer naar een workshop met allemaal andere conservatoriummensen van eigenlijk uit allerlei landen. En daar kwam ik Paul toen tegen. Mm-hmm. En via Paul ben ik eigenlijk ook op de drummer gekomen, Pit. Maar je bent hoe oud? 16. 16. Ik ben 16, ja. Dus je zit nog gewoon op de middelbare school? Ja, maar dat was in de zomer. Dus ik had dat was in de zomer. Maar heb je al plannen om naar het conservatorium te gaan? Of hoe zit jouw dagindeling eruit? Hoe ziet mijn dagindeling eruit? Met school en met piano? Met school, nou, eerst naar school. En dan terug naar huis, direct naar de piano meestal. En ook nog wat huiswerk maken. Als dat ja. Ja. En heb je plannen om naar het conservatorium te gaan? Of hoe ziet dat? Ik had in eerste instantie, was in eerste instantie van plan om naar Amsterdam te gaan. Net als Paul nu. Ja. Maar sinds eigenlijk een jaar ben ik op het idee gekomen om misschien te proberen om direct naar New York te gaan. Een andere school. Maar een vriend van mij, die ook piano speelt, die heeft het ook gedaan meteen na zijn middelbare school. En ik ben er nog niet zeker over, maar ik ga van hem horen hoe het is. En waarom zou je gelijk naar New York willen? Wat is... Nou, omdat de sfeer daar enorm, qua muzikanten, echt de beste muzikanten voor jazz, die spelen daar. Elke dag. Dus daarom. En je hebt al een beetje internationale ervaring, want je bent op jonge leeftijd naar het buitenland al vertrokken. Ja, ik ben, met je vader en man. Ja, ik ben op mijn tweede naar Maleisië vertrokken. En het pianospelen heb je ook daar geleerd? Nee, ja, daar ben ik begonnen met piano leren spelen, eigenlijk in Maleisië. Maar toen had ik keyboardles en dat vond ik niet leuk. Toen ben ik gestopt en toen een jaar later kwam ik in Singapore. En toen kwam ik eigenlijk bij een andere pianoleraar. En dat was een jazzpianist en die speelde in hotels daar. En die heeft me eigenlijk een beetje de basis geleerd. Ja. Echt de basis. Maar je bent dus niet zoals heel veel met klassiek begonnen? Nee, nee. Is dat iets wat voor jou onontgonnen terrein is helemaal? Of? Nou, ik ben er de laatste tijd meer mee bezig. Maar dat is echt nog wel. Er is nog heel erg veel wat ik nog moet leren op dat gebied. Dus... Maar neem je klassiek pianoles of is het ja, meer ik in neem partituren nu klassieke kijken? Pianoles, inderdaad. En ik luister heel veel naar klassieke muziek, of probeer dat in ieder geval. Maar, Kun je iets vertellen hoe het je verrijkt als je nu klassieke stukken speelt? Nou, mijn techniek natuurlijk. Ik had vroeger echt een. Dit, zeg maar. Zo. Maar over hoe oud praat je dan? Nou, dat was niet zo heel lang geleden. Nee? Echt, en dat ik dan solo speelde en dat mijn hand helemaal vast ging zitten. Oh. Maar dus dat is mijn techniek, wordt daardoor beter. En de basis eigenlijk, wat harmonisch er allemaal gebeurt in klassieke muziek. In Europese klassieke muziek dus, is heel, heel bijzonder. En daar kom ik steeds meer achter eigenlijk. En verrijkt jouw spel nu? Ja, en inspireert me tot allerlei dingen. We gaan nog een stuk spelen. Ja. En welk stuk is dat? Dat is Why Must It End. Van? Van mijzelf. Van jouzelf? Ja. Oké. We houden je in de gaten. We zullen nog veel van je horen, denk ik. Dank u wel. En veel succes. Dank u wel. Tot ziens.